Maar Jan Durk de Haan. Heel lang werd een groot taboe in de Haagse politiek afschaffing van de hypotheekrenteaftrek. Ja, daar kon net op raden worden. Omdat je de rente op de lening voor een huis aanloeken kennen, bleef het laatst betaalbaar. Maar tegelijk zorgt het er wel voor dat je goedkeer meer geld lenen kennen. En omdat er een grote vraag naar huizen is, gingen de prijzen hield dit verder omheen. Nou weer 9% hoger als vlinier. En hield dit meer politieke partijen pleit maar tegen op de verkiezingen in oktober voor het beheinen van de hypotheekrenteaftrek. Jij er al D66, PvdA, GroenLinks, maar nou ook het CDA. Aan de rechterkant binnen VVD, PVV en BBB nog altijd zin-aanpassingen. Maar voor afschaffing van die aftrek nou ik echt zwart voor legere huizenprijzen. Dat vreeg ik aan uw vaste expert. Dat gaat om de wenningmerk Theo Vos, directeur van een groot makelaarskantoor in Friesland. Had de vestiging in Snits, in Ljout en in Stiens. Theo Vos, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, zullen we eventjes bij het begin beginnen? Die hypotheekrente aftrek. Ja. Ik heb het bezocht om het een beetje uit te lezen. Maar wat is het ik alweer? Oh ja, ten eerste lijst het nog hartstikke goed uit eigenlijk. Het is natuurlijk je kent je hypotheekrente die je betaalt aan je hypotheekverstrekker. Ja, daar krijg je eigenlijk een belastingvoordeel op. Waar door de maandlasten wat lager worden dan dat je zonder hypotheekrente aftrek kunnen betalen. Ja. Is het een groot verschil eigenlijk? Stel dat die hele aftrek er net bij is zo. Hoe vallen zou dat dan wel net schelen? Nou ja, in bepaalde situaties. Het scheelt ongeveer een derde van die hypotheekrente die je betaalt. In de meeste gevallen los je de hypotheek bestaat uit en de aanlossing en de hypotheekrente. En van die rente, daar is een heel groot stuk is er dan van, dat wordt dus eigenlijk terug van de overheid. Ja, dus het zou zo wezen kunnen stellen dat je nou €900 rente betaalt. Dan zou er op eens €300 bij komen of zoiets. Ja, dat scheelt nog €300. Ja. En dat is van mensen, helemaal voor mensen die nog net zo lang een hypotheek aansluiten gaan, is dat natuurlijk een hele grote hak. En die in de politiek altijd echt wel een heilig huisje van, daar kom je gewoon net aan. Alleen omdat die huizenprijzen stad terugstijgen, ziet je echt de politiek ziet het middelen om die stijging van die wenningen op die manier wat aan te brengen. Ja, maar het zou er wel op deel komen als je de hypotheekrente aftrek afschaffen, dan kun je dus minder lenen, hè, want de lessen gaan omheen. De rente wordt hoger als het ware, want je kunt minder aanloeken. Dus ja, dat is ergens wat een aparte prikkel, want dan zo'n mensen ik ken echt net meer als €350.000 lenen. Dus dan zo'n de prijzen daar toch stabiliseren. Is dat dan een mechanisme? Ja, dat is het idee er absoluut af. Dus het zal in ieder geval een dempend effect hebben op de verdere stijging van de huizenprijs. Er zit een hele grote maar zit erom. Zij gaan het nooit in één keer, de overheid gaat het nooit in één keer afschaffen. Want er komen er veel mensen in de problemen. Dus dat zal heel geleidelijk dat kan wat zien, misschien wel 5 jaar niet het worden, voordat er dan helemaal voedsel is. Ja. En wat je er nou als zakkundige naar zeggen, wat is jouw idee er dan bij? Is dat nou een goed idee? Kan het helpen? Of zeg je er net vol in? Nou ja, het punt is even zo van, als er even heel nuchter en heel reëel mee is die destijds, dat is meer dan 100 jaar geleden, is die hypotheekrente opzet om meer mensen de mogelijkheid te krijgen om een wenning te krijgen. Op dit moment in Nederland is die noodzaak net iets weer heel groot onwezig. Nee. En op dit moment is het actuele punt. En komt er een beetje een demping in die huizenprijzen. Of maakt het iedereen elkaar nog steeds gekker en vliegen de prijs nog verder omheen. Ja. Heel kort, daar besluit dit zou dus een dempend effect hebben kunnen. Maar het is wel wat via. Wat zou nou echt zwaar kunnen van legere huizenprijzen? Kun je dat heel kwart zeggen of is dat geen antwoord op de Jan? Nou, heel kwart of het kwart, maar zeggen, het had een meisje met rente, het had een meisje met de hypotheekrente aftrek. En als die 2 elementen just, dan de stijging van de rente had korte termijn effect.
En als die hypotheekrente langzaam aanbouwt, hartstikke langzaam effect. Dus het zal nooit heel volle effect hebben op dit moment, denk ik, in de stijging van de huizenprijs. Maar misschien hoe zie je hier wel, of hoe 20 jaar. Ja, hoe zie je hier wel. Ja. Dank voor de bijdrage en de uitlees van deze keer. Theo Vos, directeur van het Grutte Makelaarskantoor in Friesland.